En hier zijn deur afgehakt en meegenomen. En alle cafés van Ene gedaan. En dit is het ontstaan van de jaarlijkse Vitel in Ene. En hier is Proost weer. 1854. Ja, en nu zien we de kokjes en al onze reuzen. Nele, Proostie, de Oudaboy, Jan. Yeah.
een wonder voor een wonder dat hij weer kon beschikken. Wat ik zeg is echt wanker, stond erbij en ik keek erna. Zag ik weer een broekje smeren, alle lieve dagen. Kwamen vele mensen vragen of die weer wilde smeren. En zo werd dat hun taak in hun eigen broekje staan. Zag ik weer een broekje smeren, smeren naar beurzen. Smaakten al die broekjes reuzen, want die weer konden smeren. Iedereen was steeds weer om zo'n broodje van een bier. Zag twee delen broodjes smeren, maar bij winst verdelen wilden ze elkaar bestelen. Eén dier weer gingen smeren. Hij begon toen meteen, val recht over heel alleen. Zag twee delen broodjes smeren, om de lieve centen waren ze nu concurrenten. En die weer alsmaar smeren, loerend vol nijd en haat naar de overkant der straat. Ik zag twee beren broodjes smeren, maar geen welke tinken klonk in deze of gene winkel waar die beren bleven smeren. Ook al werd door hun fout al hun brood gedroogd en oud. Ik zag twee beren broodjes smeren, heel bedroefd en somber. Elk zijn zaakje ging ten onder, doordat beren moeten smeren. Zonder haat of venijn, omdat zij geen mensen zijn. Zag twee beren broodjes smeren, weet enkel in dat mag dan wel. Zijn die beren om te smeren, weder na rustvraag. Samen in één broodje samen. En nog even vermelden dat de beren afkomstig waren van de geheurers die hier in Eile kwamen. En een beetje geld willen verdienen met hun beertjes enzovoort. En nu komen onze paardjes. Onder leiding van Julie.